Goedemiddag allemaal. Welkom bij het Venlo Transport en Logistiek Museum op de Grotestraat op de Veegtest in Venlo. Vandaag rond een uur of 1:30 komt het hele team van SMTT aan. Oftewel Steyl Mac Truck Treffen. 26 oldtimer auto's, ongeveer 50 mensen verzorgen wij de lunch en de catering voor. Partner Nicole is voor de catering en van de organisatie. Die plastic dingen alles met dingen. We hebben een oldtimer weekend met oldtimer vrachtwagens, 2 dagen in Steyl. En zaterdags gaan we altijd een rondritje doen. En zondags is een show in Steyl waar dus de auto's blijven staan waar iedereen het kan bekijken. Dus, en we hebben een stop geregeld hier bij het museum. Waar dadelijk zo'n 26 trucks hier een bezoekje komen brengen en een lunch komen nuttigen. We vonden een hele mooie combinatie om dat te combineren. Ja. Dus een keer om samen een leuk evenement te maken, een leuke promotie voor en een leuke promotie voor ons museum. Ja. En toen hebben we de handen in elkaar geslagen. Hey, Alle rest kunt vragen. ja, maar net je, Oh, oké. maar gewoon, of je wilt met z'n allen eten, dan moet je even wachten. Dan moet je eens even kijken. Het begint te regenen. Ja, ik hoop dan bij deze willen. Ja, ik denk dat het hier wel beter is als dat hier bij die. Dat is ook wel. Ja, we zijn echt doen met ja, goed in van de plaats nog steeds. Hij heeft een schoolbedrijf, daar had ik het zelf voor hier zoals je precies in de weer is. Ja, binnen. Maak B 61 uit 1964 met een 6-cilinder Mac motor van 187 pk. ...15 versnellingen. Ja, hij heeft altijd in Canada gereden met een tankwagen. Vanaf 1997, eind 97, heb ik de wagen in Nederland en bereik dan de evenementen mee, toertochten, shows.